Un aplauso al Señor, amén. Aleluya. Aleluya. Allí donde está, abra su Biblia en el Evangelio de Lucas, capítulo 16. Daar waar u bent, doe de Bijbel open in het boek van Lucas. Y vamos a leer en el verso Lucas. 8, 9, 10. Lucas. Juan. Juan. Evangelio de Juan, Amen. capítulo 16. Amen, amen. Het boek van Johannes, hoofdstuk 16. Amen. Vamos a leer Vers 8. desde el verso 4. Disculpe, hermano. Vanaf vers 4 zullen we dat gaan lezen. Hasta el 12. Tot en met 12. Amen. Amén. Amen, amen. Gloria a Dios. Yo lo voy a leer en español, luego el hermano lo va a hacer en holandés. Y luego Eerst zal ik het in tomamos- het Spaans lezen en vervolgens zal het broeder in het Nederlands lezen. Amen. Palabras de Jesús. Esto no os lo dije al principio porque yo estaba con vosotros. Pero ahora voy al que me envió y ninguno de vosotros me pregunta ¿a dónde vas? Antes, porque os he dicho estas cosas, tristeza ha llenado vuestro corazón. Pero yo os digo la verdad. Os conviene que yo me vaya, porque si no me fuera, el Consolador no vendría a vosotros, mas si me fuere, os lo enviaré. Amen, amen. Y cuando Él venga, convencerá al mundo de pecado, de justicia y de juicio. De Amen. pecado por cuanto no creen en mí, de justicia por cuanto voy al Padre y no me veréis más, y de juicio por cuanto el príncipe de este mundo ha sido ya juzgado. Aún tengo muchas cosas que deciros, pero ahora no las podéis sobrellevar. Amén. Amen. Maar deze dingen die ik tot u gesproken, opdat wanneer de tijd komt, u zich herinnert dat ik ze gezegd heb. Maar deze dingen heb ik van u van het begin af niet gezegd, omdat ik bij u was. En nu ga ik heen naar wie die mij gezonden heeft, en niemand van u vraagt mij, waar gaat u heen? Maar omdat ik deze dingen tot u gesproken heb, heeft de droefheid uw hart vervuld. Maar ik zeg u de waarheid. Het is nuttig voor u dat ik wegga. Want als ik niet wegga, zal de trooster niet naar u toe komen. Maar als ik heen ga, zal ik hem naar u toe zenden. En als die gekomen is, zal hij de wereld overtuigen van zonde, van gerechtigheid en van oordeel. Van zondes, omdat zij niet in mij geloven. Van de rechtvaardigheid, omdat ik heen ga naar de Vader en u mij niet meer zult zien. En van oordeel, omdat de vorst van de wereld veroordeeld is. Nog veel heb ik tegen u gezegd, maar u kent het niet, u kunt het niet dragen. Amen. Amén, amén. Pueden tomar sus asientos, mis Jullie kunnen hermanos. plaatsnemen, geliefde broeders en zusters. Bueno, el jueves tuvimos una muy bonita introducción de este tema. Donderdag hebben we een hele mooie instructie gehad van dit thema. Como en Dios no hay casualidades, sino que todo es con un propósito. In God is er niet een toeval, maar hier is bedoeling. Alegró mi corazón cuando el misionero hablaba de este tema. Werd mijn hart vervuld van wanneer de voorganger over deze thema begon te spreken. Porque ya Dios lo había colocado, lo estaba estudiando Want precisamente. de Heer die was deze thema in mij al aan het wekken. Y es que el conocimiento, mis hermanos y amigos, Dus de kennis es muy importante. is heel erg belangrijk. En estos días tuve una experiencia en el trabajo, un trabajo nuevo que estoy comenzando. En ik heb op mijn werk heb ik een hele, iets bijzonders meegeleefd. Tengo unos días un poco estresado. Ik heb een bepaalde dagen heel erg stressvol gezeten. Porque cuando uno no entiende las cosas Maar o wanneer jij conoce iets las niet cosas, begrijpt of je kent het niet, uno comete muchos errores. je maakt heel veel fouten. O se congela porque no sabe por dónde, como decimos los costeños, no sabe por dónde va tabla. Of je bevriest jezelf en je functioneert niet. Pero una vez que ya tienes el conocimiento, Maar wanneer jij de kennis al hebt, pareciera que una luz se prende. het is alsof er een licht
hier aangaat. Y la Biblia dice eso, En dat zegt de Bijbel. que el conocimiento es luz. Dat de kennis licht is. Entonces yo llegaba a mi puesto de trabajo Dus ik kwam op mijn werk y yo estoy viendo muchas cosas, muchos botones, en ik zie heel veel dingen, heel veel knoppen waar ik kan drukken. pero a la vez no veo nada. Maar op hetzelfde moment zie ik Y niks. yo me paro y el Señor me muestra y yo pero no veo En nada. ik sta en die man laat me zien wat ik allemaal moet doen, maar ik zie helemaal niks. Eso es porque no conocemos para qué es cada botón, cada Dat cosa. is de bedoeling dat wij dus niet de kennis hebben van elke knop of onderdeel. Muchas personas Heel veel mensen, sabemos que hay un Dios, we weten dat er een God pero no le is, conocemos maar we kennen hem niet. cómo opera ese Dios. Hoe hij actie onderneemt. Entonces, por eso es que a veces Daarom, nacen enseñanzas o costumbres un poco erradas daar komen bepaalde leer of spreking bij, a la hora de acercarse a Dios. totdat we dichtbij bij God komen. Por eso es que la predicación del evangelio, de la palabra de Dios, Daarom is het zo belangrijk dat het prediking van het woord van God, es tan importante. het is zo belangrijk. Por eso nuestros cultos, nuestra vida siempre está regida por las palabras de este hermoso. Daarom onze leven en onze diensten gaan direct wat de Bijbel zegt. Amén. Amen. Una alabanza al Señor. Of we zeggen prijs de naam van de Heer Entonces Jezus. hay algo llamado la obra del Espíritu Santo. Dus er is een thema die staat geschreven, het werk van de Heilige Geest. Esos versículos que leímos, Al deze Bijbelversie die we net lazen, el rótulo arriba está así mismo, la obra del Espíritu er Santo. staat geschreven op de Heilige Geest en zijn werk. En otras palabras, ¿cómo opera Dios? ¿Cómo trabaja Dios? Dus op een andere manier, hoe werkt God? Y eso es importante saberlo. En dat is heel erg belangrijk om te weten. Porque así Want zo, no vamos a ignorar dan gaan wij dat niet negeren. cuando Dios está a favor de nosotros. Wanneer God met ons is. Por ejemplo, esta mañana usted se ha despertado porque la providencia de Dios lo permitió así. En vandaag ben je opgestaan omdat God zijn wil is dat jij vandaag opstaat. Sino que uno se acostumbra Maar jij, ja, je bent in een routine, je bent gewend, amen. pero todo tiene un propósito. Maar alles heeft een bedoeling. Y aún más, si esta mañana te despertaste y estás aquí en un lugar como este, Maar als je vandaag wakker bent geworden en je bent vandaag hier, escuchando la palabra de Dios, het woord van God luisteren, con aún más razón Dios te quiere decir algo. maar met meer indruk wilt God tegen Con- jou Con spreken. aún más razón Dios te está revelando su propósito con tu vida. Maar God wil jou laten zien wat de bedoeling is van hem in jouw Gloria a leven. Dios, qué Prijs de bendición. naam van de Heer Amén. Jezus. Entonces la palabra de Dios dice Dus het woord van God zegt, que el Señor Jesús está hablando con sus discípulos dus dat de Heer Jezus tegen zijn discipelen aan het spreken was. y les decía, les conviene que yo me vaya, En hij zei tegen hun, het is beter dat ik wegga. porque es que ese Jesús presente, hombre encarnado allí que ellos veían, Want ze zagen die Jezus die in het vlees was, dus God in vlees. hacía parte de una función del plan de salvación de Dios. Het bracht een bepaalde functie in God voor de bedoeling die hij had met hun. Jesús la tenía clara, él ya sabía lo que había venido a hacer, Jezus die wist al precies wat hij is komen doen in de wereld. pero nosotros no, nosotros cuando le tenemos cariño a alguien, nos duele cuando nos dicen me voy de tu lado. Maar wij Zo kunnen duele. dat niet begrijpen, want als wij bijvoorbeeld tegen iemand zeggen, wij gaan van jouw leven weg, dan doet dat ons pijn. Entonces él le dice, estoy viendo que su corazón se ha llenado de tristeza, En Jezus ziet dat hun harten is vol met verdriet. pero no están entendiendo que es necesario que me vaya. Les Maar conviene que me vaya. Maar ze begrijpen niet waarom ik ga, maar het is beter dat ik wegga. Porque es que el cuerpo humano, hermanos, Want het menselijke lichaam, es limitado. die heeft een bepaalde limieten. Tiene cansancios, Je wordt moe, enfermedades, je wordt ziek, discapacidades je kan bepaalde dingen niet doen. y el punto más crítico, la muerte. En het meest belangrijke punt van ons leven is dat wij doodgaan. Se acaba la vida de los humanos. Het leven houdt op van de menselijke van de Entonces mensen. Cristo cuando le decía me voy, Wanneer Christus zei ik ga, les estaba diciendo dos cosas muy importantes. dan zei hij heel
heel belangrijke dingen. Una Eén daarvan is, es que si me estoy yendo y les digo que voy para el cielo, en hij zei, ik ga naar de hemel. le estoy dando a entender a ustedes que si creen en mí, Laat ik aan jullie weten dat als jullie in mij geloven, también pueden entrar al cielo. dan kunnen jullie ook in de hemel komen. Es decir, eso es muy importante. Dat wil zeggen dat dat heel erg belangrijk is. Pero también les está diciendo Maar hij zegt ook iets anders. que si me voy, Als ik ga, ya no vendré como humano, dan zal ik niet terugkomen als no een estaré en mens. medio de vosotros como humano, Dan zal ik niet komen als een mens. sino que estaré a manera de Espíritu Santo. Dan zal ik hier aanwezig zijn in het geest. Por eso el Espíritu Santo Daarom is de Heilige Geest no es la tercera persona de la Trinidad. is niet de derde persoon van de drie-eenheid. El Espíritu Santo es la manifestación de Dios ahora obrando en las personas De Heilige Geest is de manier waardoor Hij hier is in ons. de una manera ilimitada. Hij is hier op een manier zonder limieten. Porque si digamos que solamente la predicación dependa del misionero, Laat staan, de prediking is alleen maar afhankelijk van de zendeling. y si el misionero no viene este domingo, entonces ¿cómo vamos a hacer? En als de zendeling vandaag niet komt, hoe gaan we dat dan doen? Si ve que la carne es limitada, Zie je dat het vlees limieten heeft? bueno, listo, pongamos al hermano Kenneth que nos Laten colabore. we broeder Kenneth, hij gaat prediken. Pero el hermano Kenneth se enfermó ese día. Maar broeder Kenneth is vandaag ziek. Si ve que la carne es limitada. Zie je dat het vlees Por bepaalde eso limieten entonces él heeft? dice, ya no estaré en medio de vosotros como me ves, Daarom zegt hij tegen hun, ik zal niet meer tussen jullie zijn sino que hoe estaré je en mij medio de ziet. vosotros en manera de Espíritu Santo. Maar ik zal Aleluya. met jullie zijn in de Heilige Geest. Y un espíritu no lo puede contener el tiempo, el espacio, lo material. En de Heilige Geest kan niet afhankelijk zijn van tijd of materialistische dingen. Pero sí tiene la capacidad de entender tus sentimientos. Maar hij heeft wel de Qué capaciteit bonito, om aleluya. jou Dé te una alabanza al begrijpen Señor. hoe emotioneel je bent. Entonces el Señor Dus de Heer, no necesita de una etiqueta social. dus hij heeft niet een bepaalde kaartje, Porque si yo le dijera, hermano Kenneth, para que me vaya a visitar a la casa, zodat hij tegen mij zegt, broeder Kenneth, kom bij mij thuis. entonces uno organiza. En hace iedereen aquello, gaat y el lekker hermano Kenneth viene. organiseren, want broeder Kenneth komt. Pero el Señor no es así. Maar de Heer is niet zo. El Señor está 24/7 con usted. De Heer donde Jezus is esté, donde 24/7 lo met jou, necesite. waar je bent, waar Hij je nodig heeft. Y lo más hermoso que Él no es solamente Dios de adultos o de cristianos. Maar de Heer is niet alleen maar van jongeren of Él oudere es Dios mensen. de todo aquel que cree y le invoca y le llama. Aleluya. Hij is een God van iedereen die zijn naam herroept. Tiene la capacidad de hacerse como un niño. Hij heeft de capaciteit om als een kind te zijn. A la clase de escuela dominical le habla como un niño. Naar de zondagschool spreken ze tegen Pero kinderen als también tiene kinderen. la prudencia de hablar a los ancianos. Maar hij heeft ook de capaciteit om tegen La ouderen te madurez, el spreken. respeto. Hij heeft bepaalde respect voor jou. Se baja hasta nuestro nivel de jóvenes a veces que somos tercos. Hij komt af en toe ook bij ons, die wij jongeren zijn. Y nos entiende. En hij begrijpt Y ons. nos habla también. En hij spreekt ook tegen ons. Así que gracias a Dios por esa obra. Dus we zijn heel erg dankbaar voor de Heer met het werk dat hij Gracias a doet. Dios por esa manifestación ahora. Dankjewel omdat hij gemanifesteerd Y con is. toda seguridad y a voz a cuello podemos decir que el Espíritu Santo está aquí en medio de En dat nosotros. we kunnen zeggen Aleluya. dat de Heilige Geest Él met está ons aquí. is. Hij is Gloria al vandaag Señor. hier. Y le puedes sentir. En je kan hem voelen. Entonces él dijo, voy, pero ahora en manera de Espíritu Santo. Maar hij zei tegen hun, ik ga, maar in een vorm van Heilige Geest. ¿Pero para qué? ¿Cuál es la función ahora de que vas a venir ahora? En wat is de functie waarom je dan nu zou komen? Dice el verso 8. En het staat geschreven in vers 8. Y cuando él venga, En als hij die komen is, convencerá zal hij de wereld overtuigen. al mundo de pecado, Van zondes, de justicia, van gerechtvaardigheid de juicio. en oordeel. Entonces hay una tarea específica que el Espíritu Santo hace ahora en medio. Dus er is een hele belangrijke taak wat de Heilige Geest Y in ahí ons quisiera vandaag kan centrarme doen. rápidamente. En ik wil me daarin verdiepen. Me llamó mucho la atención esa palabra convencerá. En het trok mij de aandacht over het woord overtuigen. Y es que convencerá es familia de la palabra persuadir.
En overtuigen gaat in samenhang met iemand zijn, samen Pero- zijn. Pero cuando usted va a la traducción griega, Maar wanneer jij teruggaat in het Griekse vertaling, convencerá y persuadir no tienen la misma connotación en el idioma griego. maar het overtuigen en in samen zijn heeft niet dezelfde betekenis. Persuadir es en griego pejitos. Het woord... Kom. Pejitos. Amén. Y Amén. está la otra, convencer, En de andere overtuigen, que es electio. electio. Amén. Amen. Entonces, persuadir Dus iemand samen zijn met iemand. es zeg maar. intentar que alguien acepte una idea. Het is de bedoeling dat iemand een bepaalde ideeën van je accepteert. Pero electio, Maar electio, convencer, dus overtuigen, va un poco más allá. het gaat iets verder. Convencer no solamente quiere presentar una idea o acepta una idea, Maar overtuigen gaat niet alleen over een ideeën te presenteren, sino que te muestra las pruebas tan evidentes maar het is dus jou laten zien wat de bewijzen, de feiten, que tú no puedes negarlo. dat jij hem niet kan negeren. Dice, es verdad. Het is waar. Amén. Amen. Entonces el Espíritu Santo no solo viene a manera de seducción Dus de o a Heilige manera Geest de dominar, no dominarnos no es como manipularnos, En de Heilige Geest komt niet alleen om ons te manipuleren, sino que viene a convencernos, a Hij komt ons mostrarnos la overtuigen. realidad hij komt ze de realiteit laten zien. y decirnos no hay otra opción. En er te gewoon zeggen, er is geen andere optie. Esto es lo que hay. Dat is wat er is. Así sucede a veces con nuestras parejas cuando comenzamos a persuadirlas, cuando comenzamos de novio, ¿verdad? En dat gebeurt ook met de koppels. Wanneer wij verliefd zijn op iemand, dan willen wij diegene overtuigen. Así comienza, uno comienza a venderle la idea de que uno es el hombre de su vida. En jij begint jezelf te zeggen, ja, ik ben de man van jouw leven. Claro, porque usted no le va a decir lo contrario, porque ¿cómo va a ser para ganársela? Want je gaat niet natuurlijk niet het tegenovergestelde zeggen, que yo van, want soy je wilt tan haar winnen pro- natuurlijk. Hasta el más pobre dice, yo soy tan pobre, pero te regalo la luna. En terwijl je zegt dat Ja. ik ben zo arm, maar ik heb niks, maar ik wil je de maan geven. Y la mujer se cree eso. Uy, me regaló la luna. Aquí todas tienen la En die luna. vrouwen die zijn gelijk overtuigd, oh, zij heeft mij de maan gegeven. Así es. Zo is dat. Pero ¿dónde llega a convencerse realmente la pareja Maar wanneer komt dat overtuiging? de Wanneer que komt ese dat? sí era el hombre de su vida? Wanneer je weet dat het wel de man is van jouw leven, Cuando of vrouw. pasa un tiempo prudente Wanneer een bepaalde periode voorbij gaat. y usted ve que lo que ese hombre dice En wanneer die man tegen jou zei tegen jou iets zei, dat hij dat ook doet. entonces la convence y dice, él es así. En dan is dat een overtuiging, want hij is zo. Amén. Amen. Por eso es que la palabra de Dios, Daarom het woord van God. porque a veces nos engaña Want af en toe worden wij misleid. o nos toca poner una extra fuerza en la relación porque a veces uno quiere como salirse de la situación, ¿no? En af en toe moeten wij een bepaalde dingen gaan doen, omdat de situatie heel moeilijk Y wordt. la Biblia es muy clara y dice, maldito el hombre que cree en el hombre. En het woord van God staat geschreven dat degene die in de mens gelooft, Precisamente por eso, porque no nos llegan a convencer o si nos convencen terminan haciendo otras cosas. Entonces, want queda als ze uno, ons ¿qué overtuigen, pasó? dan beginnen wij andere dingen te doen. Entonces, por eso el tiempo en pareja, en el espacio, es muy importante. Daarom is als je een koppel bent, dat je elkaar de ruimte geeft. Entonces el Señor, el Espíritu Santo, cuando Dus- llega a nuestra vida, Dus de Heilige Geest, als die komt in ons leven, lo que está haciendo ahora mismo es constantemente convenciéndonos wat hij vandaag ons aan het doen is, dat hij ons overtuigt. de que realmente necesitamos una salvación. Dat we echt nodig hebben een redding. Amén. Amen. En este caso, el predicador está persuadiendo, le está mostrando la idea.
Op dit moment is degene die aan het prediken, die aan het zeggen, dus jou aan het willen overtuigen. Pero el Espíritu Santo le está convenciendo. Maar de Heilige En Geest su corazón. overtuigt jou in je hart. Yo le puedo hablar a su mente, Ik kan tegen jou praten, pero el Espíritu Santo está hablando a su conciencia. maar de Heilige Geest spreekt tot jouw verstand. Por eso es que la Biblia dice, si escuchares hoy su voz, Als de Bijbel staat geschreven, als je vandaag de dag no, zijn woord hoort, no endurezcas tu corazón. laat niet dat je hart hard wordt. Amén. Amen. ¿Dónde vemos esa obra? Me encantó porque realmente está todo el proceso reducido de cómo opera el Espíritu Santo. En ik heb onderzocht van waar is het werk begonnen en waar staat het heel duidelijk. Y está en el libro de los Hechos, En het staat geschreven in de boek van Handelingen, en el inminente, la inminente predicación de Pedro. en het gaat over de prediking van Petrus. Cuando Pedro comienza a decirle a los oyentes Wanneer Petrus tegen de mensen aan het spreken is, acerca de lo que habían hecho con el Señor Jesús, wat ze hebben gedaan met de Heer Jezus, él comienza a persuadirlos. hij begint ze te overtuigen. Comienza a hablarles que el Mesías que tanto estaban esperando ya había venido. Hij begint te vertellen over degene die zal komen, al gekomen is. Y que no solo había venido, sino que hizo una obra en la cruz del Calvario muy grande. Maar hij heeft ook een hele grote werk verricht in de kruis van Calvary. Y que ellos de primera mano, no como nosotros ahora que es por fe, sino que ellos fueron testigos visuales de la muerte de Jesús. En hun waren degenen die daarbij waren. Hun waren getuigenis van de gebeurtenis wat er gebeurde. De la fama de Jesús en el pueblo, cómo se movía y sanaba y resucitaba muertos. Ze wisten wie Jezus was. Hij was een hele bekende persoon. Entonces Pedro les trataba o le estaba hablando lleno del Espíritu Santo En Petrus die was aan het spreken vol met de Heilige Geest. de que tenían a ese Mesías y lo habían matado, Want ze hadden die Messias, maar ze hebben hem vermoord. pero que había resucitado al tercer día Maar op de derde dag is hij opgestaan. y que por ende había llenado a las personas que ellos veían del Espíritu Santo En die mensen die daar waren, werden vervuld met de Heilige y Geest. que no estaban borrachos como ellos querían que En ze estaban, waren niet dronken hoe ze dachten. sino que era el cumplimiento de la profecía de Joel Maar het was de bedoeling, het was de profetie die was y waargekomen que in ahora Joël. estaba allí en forma de Espíritu Santo derramando en lenguas y hablando En el die propio idioma de profetie ellos. kwam na in Handelingen 2. Entonces las personas al escuchar esto Dus wanneer de mensen dat hoorden, se sintieron compungidas. ze begonnen zichzelf aan te trekken, overtuigen. ¿Y cuál es la muestra de esa acción de las personas? En wat is de reactie van diegene? Que sale una pregunta. Dat er een vraag komt. Cuando Pedro predicó con la autoridad del Señor Wanneer Petrus vol met de Heilige y ellos Geest sprak entendieron lo que Jesús había hecho, en ze begrepen wat Jezus ellos le dijeron, en zij ¿qué zeiden, haremos? wat moeten wij doen? Es decir, la predicación de Pedro Dus dat wil zeggen dat de prediking van Christus, llegó a la conciencia, die kwam tot hun verstand, llegó a su corazón het kwam tot hun hart y los convenció en ze zijn overtuigd. al punto que dice que fueron bautizados en el nombre de Jesús. En tot een punt gekomen dat ze werden gedoopt in de naam van Entonces, Jezus. esa es la obra del Espíritu Santo. Dus dat is het werk van de Heilige Geest. El Señor Jesucristo dice, De Heer Jezus zegt, cuando Él venga convencerá al mundo de pecado, wanneer hij zou komen, zou hij de de justicia zondes, y de juicio. hij zou overtuigen over zondes, over gerechtigheid en oordeel. De pecado por cuanto no creen en mí. Zondes waardoor ze niet in hebben geloven. Amen. Porque es que a veces, hermanos, reducimos el pecado solo a la acción de la mentira, el robar, la fornicación. En af en toe willen wij zeggen, ja, maar zondes is toch niet zo erg. Ik heb een beetje gelogen, ik heb een beetje dit gedaan, is toch niet erg. Pero ese no es el de lo cual el Señor te quiere convencer. Maar dat is wat de Heer jou niet
hij wil je daar niet overtuigen. El pecado más grande que hay De grootste es no zonde creer is en Jesús. Niet geloven in Jezus. Le voy a explicar fácil. Ik zal het heel duidelijk uitleggen. Si a usted le determinaron, Dios nos guarde, En als jij bijvoorbeeld een ziekte hebt, una enfermedad terminal een ziekte die jouw leven eindigt, y le dicen le toca tomarse estos remedios en je moet deze medicijnen para que pueda opdrinken, sanarse zodat o je mejorar hersteld wordt of beter wordt, y usted no se los toma, en jij drinkt dat niet, ¿qué posibilidades hay de que se sane? hoeveel is de kans dat jij gezond wordt? Así sucede con el Señor Jesús. Zo is dat ook met de Heer Por Jezus. cuanto no creen en mí. Want we hebben niet in hem geloofd. Él dice, tienen que creer en mí. Ese es We el moeten pecado in hem principal. geloven. Dat is het grootste Es zonde. decir, ahí está la solución. Dus daar is de oplossing. Ahí está la oportunidad. Daar is de kans. Y si no la tomo, En als je die niet neemt, voy a perderla. dan grijp ik mis. Por eso es que a veces las personas, y es bueno no condenar las acciones de los que pecan. Daarom moeten we dus niet zeggen wat diegene heeft gedaan dat slecht is. Porque ese es el fruto. Want dat is de vrucht. Porque a veces, ay, está haciendo esto, está haciendo aquello, está haciendo Van aquello. diegene, oh, die is dat is dat aan het doen. Eso es el fruto de algo que está dentro. Dat is de vrucht wat er diep in diegene Y es in de zit. la incredulidad. En dat is de De ongelovigheid. no creer en Jesús. Dat je niet in Jezus De no gelooft. creer que Jesús es capaz de cambiar mi vida. Want je denkt er niet over na dat hij Jezus jouw leven kan De veranderen. no creer que Jesús tiene toda la potestad de sostener mi vida, como hablaban los adolescentes. En dat de Heer Jezus alle autoriteit heeft om jouw leven te veranderen. Entonces uno no quiere depender de Dios. Je wilt dus niet afhankelijk Yo zijn quiero van God. depender de mis situaciones. Ik wil afhankelijk zijn van mijn situatie. Por eso es que el Espíritu Santo viene y nos convence y nos dice, hey, necesitas depender. Daarom komt de Heilige Geest De ons Jesús. overtuigen van Una onze alabanza al zondes. Señor. Of we zeggen prijs de naam van de Heer Jezus. Convencer de justicia por cuanto voy al Padre y no me veréis más. Van gerechtigheid omdat ik heen ga naar mijn Vader en u zal mij niet meer zien. Es decir, de justicia quiere decir que el mejor ejemplo que el ser humano Dus het voorbeeld van de menselijkheid, van de mensen, de cómo se debe vivir una vida agradable a Dios hoe we een gerechtvaardigheid leven moeten leiden voor God, fue Jesús. dat was Jezus. Él es el ejemplo perfecto. Hij is het goede voorbeeld. Y él allí hizo una transferencia. En hij deed daar een transferentie. Mandó un tiki. Hij heeft een tikkie gestuurd naar jou. Amén. Toca ver si uno lo paga. En misschien moet jij die nog betalen, maar... Porque es que la justicia de Jesús, Want we zien dat de rechtvaardigheid van Jezus... esa vida agradable, ese olor fragrante que subía a Dios, En het is... hablándolo de esa manera, En het spreken over die manier... era la que debíamos de seguir y tenemos que seguir. Het is degene dat wij moeten volgen en wat wij moeten gaan volgen. Jesús es el ejemplo de justicia mejor que puede existir. Het goede voorbeeld van rechtvaardigheid kunnen we zien in Jezus. Hay un texto muy fuerte que dice, su justicia, nuestra justicia, En er staat een hele harde tekst geschreven. es como trapos sucios. Onze delante de Dios. rechtvaardigheid is net zoals vieze doekjes. Lo mejorcito de nosotros Het beste van ons huele feo delante de Dios. ruikt heel slecht voor de aanwezigheid van God. No tenemos esa capacidad We hebben niet die capaciteit para agradar a Dios en ese plan. om God te behagen op onze manier. Necesitábamos una transferencia de alguien que sí pudiera hacerlo. We hadden een transferentie nodig van iemand die dat wel kon doen. Es por eso que aparece Jesús en carne Daarom komt Jezus in vlees para pagar por nosotros el pecado om onze zondes te betalen
y no solamente pagar, sino darnos la justicia de Él, Niet alleen betalen, maar ook de rechtvaardigheid geven die hij heeft. transferir de su justicia a nosotros. Hij heeft ons de transferentie gegeven van Por rechtvaardigheid. eso el Espíritu Santo nos convence Daarom de Heilige Geest overtuigt y nos ons. dicen, dejen de estar viviendo su propia justicia, que no van a alcanzar la medida. Laat jouw rechtvaardigheid leven achter, want je zal niet Necesitan komen. seguir el ejemplo perfecto y es el del Señor En je moet een goede Jesucristo. voorbeeld geven van Jezus Christus. Necesitamos entender que debemos de escondernos en la justicia de Dios We que moeten- fue manifestada en Jesús. We moeten begrijpen dat wij in zijn rechtvaardigheid kunnen zijn. Hermano, de otra manera Van een andere no manier, lo vamos a lograr. dan kunnen wij dat niet toekomen. Y eso es interés no mío, eso es interés del mismo Espíritu Santo. Daarom is het zo belangrijk dat de Heilige Geest dit tegen ons zegt. Es decir, Él ya sabe la realidad, Hij weet de realiteit. Él ya vino del pasado, Hij kwam al van het Él verleden. ya vivió el futuro Hij heeft de toekomst al y geleefd. está en nuestro presente En hij is vandaag hier met ons. diciéndonos, no lo vas a lograr. Je zal het niet Con bereiken. tu justicia no lo vas a Met jouw alcanzar. rechtvaardigheid zal Por je het eso niet. está Jesús, aleluya. Daarom is Jezus Por eso vandaag está hier. Jesús, aleluya. Daarom is Jezus El vandaag que cree en hier. mí, como dice la Escritura, Degene die gelooft in mij, zoals het staat geschreven. aunque esté muerto, vivirá, gloria al Terwijl je Señor. dood bent, zal je leven hebben. Eso hace el Espíritu Santo. Dat doet de Heilige Geest. Es que el Señor no se manifiesta en carne y muere en la cruz por gusto. Want de Heer Jezus die gaat niet om blijdschap naar de kruis en doodgaan voor niks. Suena un poco extravagante, Dat klinkt misschien heel erg vreemd. pero lo hace por ti y por mí. Maar hij doet dat voor jou en voor mij. El dueño de todo, ¿qué necesidad tenía de hacerlo? Degene die alles van hem is, hij had helemaal geen benodigdheid om voor jou Por te eso con sterven. toda autoridad Él dice, yo soy el camino, la verdad y la vida. Daarom met alle Claro, autoriteit zegt hij, ik ben het leven. tenía razón el Señor Jesús. Hij heeft gelijk. Y de juicio, ya con esto terminamos. En met oordeel. El Espíritu Santo os convencerá de juicio. De Heilige Geest zal ons overtuigen van oordeel. Vea lo que dice. Por cuanto el príncipe de este mundo ha sido ya juzgado. En een van de oordeel, omdat de vorst van de wereld is veroordeeld is. El Espíritu Santo nos está diciendo De Heilige Geest zegt tegen ons de justicia, de juicio. van oordeel. Por cuanto el príncipe de este mundo ha sido ya juzgado. Want degene die zo beoordeeld wordt, is al En otras veroordeeld. palabras, Is. Él nos está diciendo, In andere woorden zegt hij tegen ons, ustedes están en un partido je bent in een voetbalwedstrijd que ya el Señor Jesús ganó. die hij al gewonnen heeft. Y Él nos quiere convencer En hij wil ons overtuigen de que no hay Dat er- manera, dat er geen manier is, no hay razón er is geen manier para vivir cabizbajo, om een leven te leiden Para met je vivir hoofd naar derrotado. beneden, om alleen verslagen te para zijn, vivir como un perdedor, als leven als een verliezer, cuando legalmente ya el partido se ganó, wanneer de wedstrijd al gewonnen is, ya la batalla fue ganada en la cruz del Calvario. de strijd is al gewonnen in de kruis van Calvary, Y los demonios creían que habían ganado cuando le mataron. en de demonen geloofden dat ze hadden gewonnen Pero van al hem, tercer día dice la palabra de Dios maar op de derde dag is hij que opgestaan, resucitó de los muertos. hij is opgestaan van de Aleluya. dood. Y eso que nosotros vimos allí en la cruz del Calvario, En dat we dat hebben gezien in de kruis van Calvary, uno de mis versos más preferidos en mijn bijbelverse die zo geliefd está en is, Colosenses capítulo 2, in Colossense hoofdstuk 2, verso 14 y 15. Vea lo que dice. 14 en 15. Vamos a leer la palabra. We gaan het woord lezen. Amen. Colosenses capítulo 2, verso 14 y 15. Vea lo que dice detenidamente, mis hermanos. Lo que para nosotros o para algunos ojos pensaban que era una derrota, realmente lo que estaba sucediendo era la gran victoria. Terwijl wij dachten dat het onze afgoed was, zeg maar, waren wij aan het winnen. Anulando el acta de los decretos que había contra nosotros. Es decir, en el juicio éramos
culpables. Amen. Hoe vergaf hij ons schuld? Que nos era contraria, quitándola de en medio y clavándola en la cruz. Door de bewijsmateriaal uit te wissen heeft hij ons namelijk de wet van Mozes, die bewees dat de schuldig waren, aan het kruis gespijkerd. ¿Y qué dice el verso siguiente? En wat zegt bij vers 15? Y despojando a los principados y a las potestades, los exhibió públicamente triunfando sobre ellos en la cruz. En Aleluya. hij heeft de overheden en de machten onbewapend die openlijk te schande gemaakt en daarover hem getriomfeerd. Lo que estábamos viendo allí Wat we daar zagen, era la mayor victoria y la mayor derrota. het was het grootste overwinning. El príncipe de este mundo, De prins van de wereld, este Satanás, de vijand. nos tenía cautivos, We waren als slaven. nos tenía la bota en el cuello, Hij had de laars bovenop onze nos nek. decía no pueden, Hij zei tegen ons, je no kan niet. tienen derecho, Je hebt geen macht om dat te fueron doen. destituidos, Je bent weg van de... son sucios, Je bent vies. pecadores, Je bent een zondenaar. no son aptos. Je bent niet capabel genoeg. Quizás en esta mañana pudieras estar escuchando, aparte de la voz de Dios, En misschien ben je vandaag het woord van God aan het horen. una voz extraña que te dice, ¿qué haces aquí? En misschien hoor je een stem. Wat doe je vandaag hier? Eres un falso, Je bent een valse persoon. tú no eres esto. Je bent dat niet. ¿Qué haces buscando a Dios? Wat doe je? God zoeken. Mentiroso. Leugenaar. Pero yo mejor prefiero escuchar Maar ik wil liever horen a la voz del buen pastor van de goede herder. que me está diciendo y convenciendo, Die vandaag tegen mij eso es zegt. mentira de él. Dat is een zonde. Dat is een leugen van No le hem. creas. Geloof hem niet. Ya está ganado. Het is al Ya overwonnen. fue pagado. Het is al betaald. Consumado es. Hij heeft alles Eres gegeven. libre. Je bent Sal vrij. de la prisión. Sal del vicio. Aleluya. Amen. No tienes que vivir así cabizbajo. Je hoeft niet zo te leven met je hoofd naar No hay beneden. necesidad. Je hebt geen benodigdheid. Hay libertad en el nombre Er de is Jesús. vrijheid in de naam Hay van libertad en Jezus. el nombre de Jesús. Er is vrijheid in Aleluya. de naam van Jezus. Dice la Biblia De Bijbel que zegt. los demonios creen y tiemblan. Porque dat esa es we la geloven en realidad. bibberen. Aquí no le temblamos a los demonios, no porque yo sea muy valiente, Hier bibberen niet voor de demonen omdat ik sino zo... porque ando con el más grande. Maar ik Aleluya. ben met de grootste. Estamos escudados con el más grande, Ik ben met de con el grootste que ganó en el hier. Gólgota, Degene die con heeft el que pagó overwonnen. en la cruz del Calvario, Degene die heeft betaald. con el que es capaz de cambiar las circunstancias De en un enige die jou segundo. kan veranderen. En un segundo. In een En un seconde. segundo. Y Él está cercano, aleluya. En hij is vandaag hier met jou. Y cercano a tu boca, dice Romano, En hij is heel dicht que bij si jou. confesares que Él es el Señor, Als jij zegt dat hij de Heer is, dan zal je gered worden. no tienes que hacer mucho. Je hoeft niet zoveel te doen. Yo me acuerdo cuando me entregué, yo estaba sentado hasta atrás Ja, toen ik tot de Heer kwam, zat ik helemaal daarachter. y decía, esos cristianos, esos pastores ladrones, En ik zei tegen die voorgangers, die zijn gente allemaal mentirosa. leugenaars. Y yo acá sentado, En ik zat hierachter estaba hasta borracho, en ik was dronken die dag. porque tenía 3 días de estar bebiendo. En ik had 3 dagen was ik aan het drinken. Y llegó ahí mi mamá, vamos, me llevó. En ik kwam thuis en mijn moeder zei, kom we gaan naar de samenkomst. En ik ging samen Y met me haar. sucedió algo que creo que le ha sucedido a varios de En ik denk ustedes. dat iedereen van jullie al iets zo bijzonders heeft Cuando el meegemaakt. predicador comenzó a venderme la idea de Jesús, Wanneer die predikant tegen mij aan het vertellen was over no me Jezus. estaba convenciendo mucho. Hij overtuigt mij niet zo erg. Tenía mis reservas. Ik was een beetje tegen aan het Por houden. eso es que es importante el Espíritu Santo a la hora de predicar. Daarom is de Heilige Geest zo belangrijk als je aan het Porque prediken donde bent. no llegan las palabras del predicador, Wanneer de predikant aan het prediken is en hay de woorden otro komen niet, predicador, aleluya, dan is er een andere predikant que aparece en la escena die dan hier komt. y él sí se mete hasta lo más oscuro de tu En corazón. hij komt het diepste in jouw hart. Usted no ha escuchado en el capítulo 6 de Efesios que dice que la palabra es la que del Espíritu. Het staat Es geschreven la in espada del Espíritu. Efeze staat geschreven dat het woord van God een zwaard is. Entonces,
Cuando uno quiere realmente llegar y atacar, porque la espada sirve para atacar, Want het zwaard is een bedoeling om iemand aan te vallen. uno necesita del Espíritu Santo. Dan heb je nodig van de Heilige Geest. Necesita del Espíritu Jij Santo. hebt nodig van de Heilige Geest. Y comenzó el predicador a hablarme la vida mía como si él la supiera. En hij begon mijn leven te prediken alsof hij dat Y kende. me estaba yo poniendo ya como bravo. En ik werd een beetje boos. Porque ya yo estaba aquí sentado ya. Mi mamá sí es chismosa. En ik was aan het vertellen, ja, mijn moeder die heeft al alles ¿Qué verteld. hace ella contándole la vida mía al pastor ese? Wat is mijn moeder dat aan het vertellen? Het leven wat ik leid. No era así. Maar dat was niet zo. Era el Espíritu Santo que Dat was de sabía Heilige Geest die wist. que yo ese día iba a estar allí. Die dag zou ik daar Y me zijn. tenía una palabra a mí. En hij Aleluya. had een woord voor mij. Como en esta mañana. Zoals vanmiddag Él te está hablando a ti. spreekt hij tot jou. Te está hablando a ti. Hij spreekt tot Está jou. hablando a mí. Hij spreekt tot mij. Me está convenciendo. Hij overtuigt mij. Deja ese camino. Laat dat leven. Deja esa justicia. No vas a poder. Laat die gerechtigheid voorbij gaan. No creas las mentiras del diablo. Geloof niet in de Eres leugens un van de perdedor. vijand. Que no vas a poder. Dat je niet kan, dat je Que niet eres un verder kan. desordenado. Dat je niet een Que goed eres un leven hebt. mentiroso. Dat je een leugenaar bent. Mentiras. Leugens. En Jesús In Jezus, lo podemos hacer. dan kunnen wij het bereiken. Vamos a orar. Vamos a Laten we bidden. Yo siento la presencia de Dios. Ik voel de aanwezigheid van God vandaag hier. Aleluya. Yo creo que alguien puede seguir abriendo su corazón a Jesús. Ik denk dat vandaag iemand zijn hart open kan doen voor Jezus. No necesariamente tienes que decir ya. Je hoeft niet zo te zeggen van ja, nu, vandaag. Pero yo sí creo que puedes abrirle tu corazón. Maar ik denk wel dat je je hart open kan doen. Y deja que te hable al oído. En laat hem spreken tot jou in je oor. Deja que te hable a la conciencia. Dat hij spreekt tot jouw verstand. Si escuchas su voz, Als je zijn stem no, hoort, por favor, no endurezcas tu corazón. laat je hart niet hard Déjalo worden. que Él obre, déjalo a Laat ver dat hasta hij- dónde te va a dat hij llevar. het zo- Uy, el Señor nos sorprende, aleluya. De Heer overtuigt ons. Yo no sabía que iba a estar aquí hoy, Ik wist niet dat ik vandaag hier was vandaag. pero Él sí lo sabía. Maar hij wist het wel. Yo creo que usted tampoco se imaginaba estar aquí, Ik denk dat jullie ook niet dachten dat jullie vandaag hier zou zullen zijn. pero aquí nos tiene el Señor. Maar vandaag ben je hier. Dios es real, God is echt. Dios es verdad, God is de ware. Dios te está convenciendo, God overtuigt jou. Dios te está llamando. Hij roept jou opnieuw. Siéntete agradecida, agradecido Dankbaar met hem. de que el Rey de los cielos ha Dat de llegado a tu koning vida, van koning in jouw aleluya. leven is gekomen. Pudieras estar por allí, Je kon daar ver weg zijn. pero te mandó a llamar. Maar hij heeft je vandaag geroepen. Aleluya, Señor. Halleluja. Jesús. Prijs naam van de Heer Jezus. Señor Jesús, aleluya, gracias por tu palabra, Señor, Dankjewel voor je woord, Heer porque Jezus. siempre estás obrando, Want je doet altijd je werk, Heer siempre Jezus. estás obrando, Je bent siempre altijd aan estás het werk. obrando, siempre Je bent estás altijd aan het obrando. werk, Heer Y tú Jezus. sabes más que nadie a dónde vamos a parar. En jij weet de Señor. enige waar we naartoe zullen gaan. Aquí está, Señor, nuestra vida, Jesús. Vandaag is hier ons leven, Aquí Heer está Jezus. nuestro ser, Señor. Hier is onze leven, Heer Jezus. Sigue convenciéndonos, Señor. Overtuig ons, Heer Jezus. Síguenos convenciendo, Señor. Overtuig ons. En el nombre de In de Jesús. naam van Jezus Christus. Amén. Amen.